De HTM mag de bussen in Den Haag blijven rijden. Ook veel klachten bij vakbond over Haagse verpleeghuizen. En Leidse conciërges halen opgelucht adem. Dit is het TV West Nieuws van woensdag 23 mei. Dag dames en heren. De HTM mag het busvervoer in Den Haag blijven doen. Dat heeft het stadsgewest Haaglanden zojuist bekendgemaakt. Concurrent Veolia was de enige die ook een aanbieding had gedaan, maar dat bedrijf valt dus buiten de boot. Bij het kantoor van het stadsgewest staat verslaggever Lot van Bree. Lot, HTM dus als winnaar uit de bus gekomen. Is dat een verrassing? Nou ja, toch wel. Het is een combinatie. HTM Bus is een combinatiebedrijf. Deze combinatie die deed de beste bieding binnen het budget van 27 miljoen euro per jaar. En Veolia dus niet. Maar daarom is dus gekozen voor HTM Bus. Die combinatie dus. Ja, nu was er veel gedoe, hè? Veel demonstraties, veel kritiek. Hoe zat het nou ook alweer precies met die aanbesteding? Nou, het heeft inderdaad heel veel jaren, maanden gekost totdat de gemoederen weer iets tot bedaren zijn gebracht. We hebben het eventjes op een rijtje gezet. HTM rijdt al sinds 1864 in Den Haag. De eerste paardentram, niet alleen van Den Haag, maar van heel Nederland, rijdt tussen de Kneuterdijk en Scheveningen. Vanaf 1924 komen hier ook de bussen bij. Na een lange historie van openbaar vervoer in Den Haag staat nu de toekomst van de HTM op het spel. De aanbesteding van het busvervoer kan ervoor zorgen dat HTM niet meer met bussen mag rijden in de stad. In 2000 wordt een wet ingevoerd waarin staat dat alle openbaar vervoer aanbesteed moet worden. Voor Den Haag betekent dat er gekeken wordt naar welke busmaatschappij de beste deal kan bieden. Goed vervoer voor een zo laag mogelijke prijs. In 2010 houdt de Tweede Kamer de verplichte aanbesteding bijna tegen. Maar het voorstel van de PvdA wordt controversieel verklaard na de val van het kabinet Balkenende IV. Dat betekent in het kort dat er dus toch aanbesteed moet worden. En wel vanaf 1 januari 2012. Het HTM-personeel en de vakbonden voeren acties ertegen. Later wordt besloten dat de aanbesteding voor de vier grote steden een jaar uitgesteld kan worden. De deadline is dan 1 januari 2013. Het kabinet Rutte heeft meer concurrentie in het openbaar vervoer in het regeer- en gedoogakkoord staan. De PVV was tegen, maar zette toch haar handtekening. Na de val van het kabinet trekt de PVV haar steun weer in en sluit zich aan bij de tegenstanders van aanbesteding. En die hebben nu opeens een meerderheid. Nu komt de Tweede Kamer met een wetsvoorstel waarin staat dat er niet aanbesteed hoeft te worden. De partijen willen er nog voor de verkiezingen een besluit over nemen. Maar de minister van Verkeer houdt vast aan de oude wet uit het jaar 2000. Het stadsgewest Haaglanden moet de buslijnen van de HTM in de verkoop doen. En wel voor 1 januari 2013. Ja, Lot, blijdschap neem ik aan bij de HTM. Hebben ze daar eigenlijk al gereageerd? Nou, de HTM, het bedrijf zelf, geeft zo meteen een persconferentie. Hier is al wel iemand van de ondernemingsraad, van het personeel dus van de HTM. Bent tevreden, neem ik aan. Het had anders Veolia geworden. Gaat er iets voor u veranderen, denkt u? Het gaat om het buspersoneel. Of er iets gaat veranderen, ja, we gaan toch aan een BV vallen. Hè. Het is HTM Cubus. En dit is op het moment zijn iedere medewerker is natuurlijk in dienst van HTM. Dus zijn we blij? Ja, we zijn blij dat HTM Cubus is geworden. Is het onze eerste keuze? Nee. De medezeggenschap is al die toch een onderhandse gunning was kon komen. Want u vindt het eigenlijk, had liever niet dat het zo'n gecombineerd bedrijf zou zijn? Nee, we liever gewoon als HTM alleen. Klaar, duidelijk. En dan desnoods in een optie van 2017 een gezamenlijke concessie met rail. Samen sta je sterk, bus en rail. Je kan de passagiers veel meer bedienen zoals je wil. En nu moet je toch afwachten wat er gaat komen. Het is een gedeelde partnerschap. Dus we moeten afwachten. Nou, dus een redelijk goed gemutst HTM-personeel. Het had slechter gekund, maar al met al dus redelijk tevreden. Ja, Lot, en dan zijn we natuurlijk ook heel benieuwd naar de reactie van verantwoordelijk wethouder Pieter Smit. Heeft hij al wat gezegd? Nee, die zit hier nog boven. Die is nog bij de persconferentie en hij wilde niet naar beneden komen omdat hij niet geconfronteerd wilde worden met andere HTM'ers. Dus ja, dan denk je dat er misschien dat hij toch nog wel wat nattigheid voelt. Lot van Bree, dankjewel.
Ook bij de vakbond van verplegenden komen veel klachten binnen over Haagse verpleegtehuizen. Abfacabo FNV is niet verbaasd over de gebeurtenissen in onder meer verzorgingshuis Mariahoeve in Den Haag. Zij constateren al langere tijd ernstige misstanden, ook bij andere instellingen. In 4 weken tijd kwamen er alleen al uit Den Haag 250 klachten binnen bij de bond. De Abfacabo wil dan ook dat er snel iets verandert. Op veel plekken in de zorg gaat het helaas nog niet goed en dat horen we elke dag op de werkvloer. Zegt Lilian Marijnissen van Abfacabo FNV. Dat is ook de reden dat de vakbond onlangs voor enige tijd een meldpunt heeft geopend waar mensen verhalen over misstanden in de zorg kwijt konden. Vooral verpleeghuizen kwamen slecht uit de bus. Daar zijn in 4 weken tijd 1000 misstanden gemeld, waarvan toch een kwart, en dat is heel veel, uit de regio Den Haag. Uit alle verhalen blijkt dat met name de hoge werkdruk voor grote problemen zorgt, doordat er structureel personeel tekort is. Te weinig handen aan het bed. En aan de andere kant een echt doorgeslagen flexibilisering. Dus dat betekent te veel uitzendkrachten, flexkrachten. Nou, dat zijn vaak ongediplomeerde, onbekende mensen die op de verpleeghuisafdelingen rondlopen. Die mensen kennen de bewoners niet. De bewoners kennen die uitzendkrachten niet. Ja, dat zorgt er natuurlijk ook voor dat er eerder fouten gemaakt worden. Het wrange is dat de overheid, zelfs in deze tijd van bezuiniging, extra geld heeft vrijgemaakt voor de ouderenzorg. Vanaf 1 januari dit jaar zijn er honderden miljoenen euro's naar de zorginstellingen gegaan. Juist voor extra personeel, juist om die werkdruk aan te pakken en die kwaliteit te verhogen. En wij zien gewoon dat daar nog te weinig mee gebeurt op dit moment. En dat er wel met dat geld de budgetten per instelling al gauw zo'n 5% zijn gestegen. Dus dat is echt best wel heel veel. Zeker als je het hebt over de grote instellingen, de Florence, HWW. Ja, dat gaat toch over tientallen, zo niet honderden extra mensen die erbij zouden moeten komen. En ja, dat geld is vanaf 1 januari beschikbaar. Dat ligt op de plank, dus dat moet nu gewoon ook heel snel gaan gebeuren. Ja, we praten erover verder met Renate Sonneveld, die voor Omroep West deze zaak op de voet volgt. Ja, Renate, we horen het dus. Er is dus kennelijk wel veel extra geld, maar waarom gebeurt er dan niks mee? Ja, de werkgevers zeggen simpelweg dat het heel moeilijk is om geschikt personeel te vinden. En ja, daarvan zegt de vakbond weer, dan moet je toch echt aantrekkelijker maken om juist in die sector te gaan werken. Dan moet die werkdruk naar beneden en moet de kwaliteit van de zorg omhoog. Ja, dus eigenlijk een kip-en-ei verhaal. Ja, nu zegt de vakbond ook al, hè, het is schrijnend in de zorg. En dat is eigenlijk een bevestiging van wat wij ook horen van onze kijkers en luisteraars. Hè? Dat kun je zeker wel stellen, want we hebben weer heel wat verhalen binnengekregen. Niet alleen overigens over Florence, maar ook over andere instellingen. Een mevrouw meldt bijvoorbeeld dat haar moeder is overleden nadat ze 2 keer een shot insuline toegediend had gekregen, wat in haar toestand dodelijk bleek te zijn. Iemand anders vertelt dat haar moeder vaak urenlang in haar eigen ontlasting lag toen ze in een verpleeghuis moest vertoeven. Overigens hebben we ook oud-medewerkers gesproken. Die hebben zich bij ons gemeld. Vertellen inderdaad het verhaal van die werkdruk. Werkdruk is te hoog. Vertellen ook dat er handelingen moeten worden verricht waar mensen niet voor zijn opgeleid. En als ze er dan al iets van zeggen, dat de leiding dreigt met ontslag. We hebben ook eerlijkheidshalve een brief gekregen van een anonieme medewerker van Florence. Die zegt, jongens, jullie verslaggeving is wel een beetje suggestief. Nou ja, goed, dat mag iemand natuurlijk vinden, maar wij willen heel graag antwoorden. En dat is nog even een probleem, want we krijgen wel heel veel klachten binnen, maar die antwoorden laten op zich wachten. Nee, want dat hebben we gisteren ook weer gepoogd, hè, bij de inspectie voor de gezondheidszorg. We hebben het bij Florence geprobeerd. Vandaag natuurlijk ook weer volop geprobeerd, maar die antwoorden blijven uit. Waarom houden ze daar de kaak op elkaar? Ja, als we dat toch eens zouden weten. We zijn er al 3 dagen mee bezig. Bellen en geen reactie. Wel heel even korte gesprekjes, maar geen inhoudelijke reactie. Maar we blijven het gewoon proberen en reacties gaan we natuurlijk ook verder nog uitzoeken. Goed, dankjewel. Renate Sonneveld. Straks in het TV West Nieuws een miljoenentekort en een weggestuurde directeur bij de GGD Zuid-Holland-West. In een huis aan de Hector Berlioz-straat in Den Haag is vanmorgen een man overvallen. Volgens een woordvoerder van de politie praten de 3 daders zich naar binnen en overvielen daar de bewoner. Het is niet bekend of de man gewond is en ook over de buit is nog geen duidelijkheid. En nog een overval in Bodegraven. Daar is de politie op zoek naar een man die de Intertoys heeft overvallen. De speelgoedzaak aan de Kerkstraat is vanmiddag beroofd door de man met een petje op en een Feyenoord trainingsbroek aan. Het is niet bekend of er iets is buitgemaakt. En ook een overval op een juwelier aan de Theresiastraat in Den Haag. Bij deze overval, die vanmorgen even voor 12 plaatsvond, is niemand gewond geraakt. De politie spreekt van 2 of 3 daders. Het is nog niet bekend of ze iets hebben buitgemaakt. Het blijft nog een week langer onzeker of de Tweede Kamer het besluit over de Blankenburgtunnel inderdaad op de lange baan schuift. De Kamer zou vanmorgen een knoop doorhakken over een lange lijst met controversiële onderwerpen, waaronder de nieuwe oeververbinding. Maar dat wordt dus op zijn vroegst volgende week.
De GGD Zuid-Holland-West zit in financieel zwaar weer. En directeur Bram Hakkenberg is ook nog eens op non-actief gesteld. Al denkt hij daar zelf heel anders over. Hij laat ons weten dat hij met buitengewoon verlof is. De GGD Zuid-Holland-West heeft vestigingen in 8 gemeenten rond Den Haag. Onder meer in Delft, het Westland en in Zoetermeer. Het GGD-district draaide vorig jaar een miljoenenverlies. En de komende jaren zien er niet rooskleurig uit. De GGD heeft op dit moment een tekort van ruim 2,5 miljoen in 2011. En we verwachten ook tekorten voor 2012 en 2013. En die tekorten voor dit jaar en volgend jaar, hoe gaat dat eruit zien? Dat durf ik nog niet exact te zeggen. Ik hoop daar op een korte termijn meer duidelijkheid over te kunnen geven. Uit onderzoek moet blijken hoe de financiële problemen zijn ontstaan. Cliënten van de GGD gaan er voorlopig niks van merken, zegt de waarnemend bestuurder. Dat betekent in ieder geval voor onze inwoners, en dat is belangrijk, dat zij nog steeds dezelfde diensten bij de GGD kunnen afnemen als dat ze gisteren konden. Daar zijn we ook blij mee. En wat het verder zal betekenen, ja, dat zal in de loop der tijd duidelijk worden. Maar daar moet toch ergens op bespaard worden? Dat lijkt me helder. En wat gaat dat worden? Dat weet ik nog niet. Ik hoop dat er spoedig een plan van aanpak komt. Daar zal het bestuur ook op sturen dat er komt te liggen. En dan kunnen we daar duidelijkheid over geven. Een fusie met de GGD Haaglanden is uitgesteld. En het personeel wordt vooralsnog niet ontslagen, maar wel neemt GGD Zuid-Holland-West voorlopig geen nieuwe mensen meer aan. Opluchting bij de conciërges van basisscholen in Leiden. De komende 3 jaar houden ze in ieder geval hun baan. De 38 Leidse conciërges dreigden te moeten verdwijnen door bezuinigingen van het Rijk. Maar na een handtekeningenactie heeft het college toch nog een potje met geld gevonden en is een pijnlijke ontslaggolf voorkomen. En dus waren er felicitaties vanmorgen voor Jan van der Heijden. Daar ben ik ook helemaal blij mee. Ik ben helemaal blij. Al bijna 25 jaar conciërge en nu werkzaam op basisschool De Morskring in Leiden. Mag ik rustig weten, ik heb er wakker van gelegen. En niet alleen ik hoor, ook collega conciërges hebben er wakker van gelegen. Het is zo 2013 en dan had je zomaar je baantje kwijt kunnen zijn. Elke schooldag begint voor Jan om 6:15 met het klaarzetten van koffie en thee. En verder ondersteunt hij de leerkrachten op allerlei manieren. Het is natuurlijk een fantastische job. En ja, wat ga je missen? Je gaat missen een beetje de vrijheid die je hebt op een school. De kinderen, ouders, collega's, ja, en het werk. Het is gewoon fantastisch werk. Ook de school is erg blij dat Jan voorlopig voor 3 jaar blijft. Ontzettend blij. Ja, gisteravond heeft Jan, onze conciërge, mij gebeld met het bericht dat de regeling is opgeschort tot 2015, heb ik begrepen. En daar was ik ontzettend blij mee. Ik heb hem ook gefeliciteerd en hem bedankt voor zijn inspanningen, want hij is er natuurlijk heel erg mee bezig geweest. Ja, geweldig. Jullie er allemaal voor mij. Mooie pet op. Ja, er wordt overal bezuinigd. Ik had er eigenlijk al een klein beetje rekening mee gehouden van, nou ja, het zal in januari wel afgelopen zijn. Maar ja, gelukkig niet. Meester Jan mag blijven! Mooi. Goed, ja, dan gaan we naar het weer. Wat is het genieten, hè? Ik kreeg vandaag toch spontaan zin in mojito's en een goede barbecue. Huub, blijft het zo zomers? Ja, het blijft zeker tot en met de Pinksterdagen aangenaam zomerweer met veel zon. Alleen vanavond misschien nog een enkele bui dat zou kunnen. Maar vandaag overdag was het inderdaad ook al zo'n fantastische dag. Heel veel zon, aangenaam weer. Er waren nog wel wat verschillen in temperatuur. 20 graden vlak aan zee. Maar elders werd het zo tussen de 26 en bijna 29 graden. Ideaal om van alles te doen. Het water op bijvoorbeeld. Nou, ik zei het al, vanavond misschien nog een enkele bui. Daar kan onweer of hagel bij zitten. Wel degelijk. Ze ontstonden vanmiddag onder andere boven de Veluwe. Dus ze kunnen misschien onze kant uitkomen. Voor de rest later vannacht misschien een enkele mistbank. Vrij weinig wind uit de noord-noordoostelijke richting later. En het blijft warm. De minimumtemperatuur zo rond de 16 graden later vannacht. En morgen, dan krijgen we zo'n mooie dag. Aanvankelijk nog wat wolkenvelden. Vanuit het noordoosten meer zon. En dat bij een matige noordoostenwind. En temperaturen weer op veel plaatsen 25 graden. Ja, en we hoorden het hem zeggen. Hij heeft het beloofd. Tot en met de Pinksteren blijft het mooi. Dankjewel, Huub. Ja, en tot zover het TV West Nieuws. Meer is te vinden op onze website, omroepwest.nl. Ga er naartoe, daar kun je namelijk ook de app downloaden voor je mobiele telefoon. Dan hoef je nooit meer en nergens meer iets te missen van het nieuws in de regio. Straks is er weer Tis Wat en daarin wordt een bijzonder chique hond letterlijk opgegraven. Dat dus, na de reclame in Tis Wat. En wij zijn er morgenochtend weer, al vanaf 7 uur, met het TV West ochtendnieuws. En op de radio is Michiel Steenwinkel al een uurtje eerder actief. Hij is vanaf 6 uur met morgen Michiel te beluisteren. Ik wens u nog een hele fijne avond.